Met miljoenen euro's en meer groen wil Terneuzen de binnenstad een stuk aantrekkelijker maken dan dat die nu is. Dus altijd van, heb je dan eerst meer winkels nodig of meer ondernemers die iets in die binnenstad willen doen? Dan ga je daarna met die buitenruimte aan de slag. Nou, wij laten zien dat we willen investeren in die binnenstad als gemeente. Dus ondernemers, stap met ons mee. Straks meer daarover uiteraard, net als over dit. Schip uren vast bij Terneuzen. En Junior scoort met voetbal en met duiven. Goedenavond. Na jaren van plannen maken is er nu eindelijk iets te zien van de grote metamorfose die de binnenstad van Terneuzen ondergaat. Zo is de Herengracht opgeknapt met groen- en wandelpaden. De stad ging de laatste jaren namelijk hard achteruit met verloedering en leegstand. Met een investering van zo'n 23 miljoen euro wil de gemeente de binnenstad weer levendiger, groener en vooral ook aantrekkelijker maken. De eerste resultaten van de verbouwing van de binnenstad in Terneuzen worden langzaam zichtbaar. Zo is de Herengracht hier veranderd van steen en asfalt naar groen- en wandelpaden. Ik vind het heel mooi om te zien wat er nu allemaal gerealiseerd is. Het is een langdurig project geweest. We zijn nog niet helemaal klaar. De beplanting komt in het najaar nog. Maar juist is het heel mooi om te zien, om te kunnen zeggen na lange tijd van voorbereiden, van heel veel gesprekken, dat we nu ook echt kunnen laten zien van wat we bedoelen in die buitenruimte. En dat is heel mooi dat we die eerste soort stap van dat vliegwiel, zoals we het zelf noemen, dat we die hebben kunnen zetten. Want van de 23 miljoen euro wordt bijna de helft daarvan gebruikt om de buitenruimte aan te pakken. En dat is met een reden. Het is een beetje altijd kip-ei verhaal. Hè? Want natuurlijk, de binnenstad is altijd het heel verhaal geweest. Het is onaantrekkelijk. Ondernemers die vertrekken. Het verhaal wat je er dan bij hoort, van het is ook niet aantrekkelijk om er naartoe te komen. Het is altijd van heb je dan eerst meer winkels nodig of meer ondernemers die iets in die binnenstad willen doen. Dan ga je daarna met die buitenruimte aan de slag. Nou, we hebben de stap gezet. Nee, we gaan met die buitenruimte aan de slag om te laten zien dat we ook die stap zelf willen zetten. Uiteindelijk moet er rondom het hele centrum een soort groen ringpark komen. Het zijn grote, prestigieuze miljoenenplannen. Maar of het gaat werken? De wethouder vindt dat men maar moet stoppen met negativiteit rondom al de binnenstadplannen. Ja, het is ook de kracht om met elkaar te laten zien van alle negativiteit die we steeds horen over Terneuzen. De leegloop van de stad. Dat we ook hebben gezegd met elkaar, nee, dat kunnen we blijven herhalen. Dan kan je niks doen. Maar juist met elkaar die knop omzetten, die stap zetten van we gaan er echt iets aan doen. En daarom wordt er nu ook ingezet om de panden te transformeren naar andere functies. Zo was dit één grote winkel, maar dit worden nu kleinere winkels met appartementen erboven. Ook worden leegstaande panden aangepakt met het project Volop. Waardoor er tijdelijke invulling komt van dit soort leegstaande panden. En dat kan zijn dat er bijvoorbeeld kunstenaars in komen. Het kan ook zijn dat er iemand een specifiek idee heeft dat ze graag willen uitproberen. Maar nog niet echt de kans hebben gehad om dat te doen. En zij krijgen dan de kans als startende ondernemer bijvoorbeeld om daar ook te beginnen. De ondernemersvereniging in het gebied is dan ook blij dat er zoveel projecten nu tegelijk gaan lopen om die binnenstad weer levendig te krijgen. En natuurlijk zijn we daar blij mee. Als ondernemers kan je alleen maar toejuichen als de gemeente zoveel moeite neemt om dat soort bedragen in je stad willen investeren. Toch is er ook kritiek. Want door de enorme hoeveelheid groen die er komt, verdwijnt er ook veel stoep en parkeerplekken. We kijken op dit moment op de parkeerkal bij het Schuttershof. Daarover zijn we met de gemeente in gesprek om te zorgen dat het toch ingevuld wordt als groen. Dat het aansluit bij de rest, maar dat ook de parkeerplekken behouden worden voor de bezoekers van de stad. Ook al investeer je 23 miljoen euro in de stad en kan die er nog zo mooi uitzien, hoe zorg je ervoor dat de mensen ook echt gaan komen? Ja, dat is een goede vraag. We zien wat we nu zien, maar we zijn daar natuurlijk mee aan de slag. En we hebben al gezien in het project aan de Herengracht dat echt vergroent. En we zijn een havenstad. We zijn Terneuzen havenstad. Daar hoort de Schelde bij, daar hoort de industrie bij, daar hoort werken bij, daar hoort wonen bij. En die ingrediënten, die pakken we samen en daar gaan we aan werken. Dus verwacht hier niet een idyllisch klein straatje, maar een robuuste, mooie straat waarin de karakteristieken en de eigenschappen van Terneuzen terugkomen. Een exacte datum dat alles klaar moet zijn wordt niet genoemd in de plannen. Wel zegt de gemeente dat het een traject wordt van vele jaren. En we blijven nog even in Terneuzen, want bij de Noordzeesluis is vanmorgen een vrachtschip vastgelopen. Vlak voor de Westsluis liep het schip vast op de dijk en dat trok, bijna als vanzelfsprekend, veel bekijks. Nou, het is nogal een spektakel hier. Het komt niet zo vaak voor, maar het kan gebeuren. Hoe het kon gebeuren is nog niet duidelijk. Wat wel duidelijk is dat het schip onderweg naar Gent bij het manoeuvreren richting de sluis vastliep. Snel nadat het gebeurde schoten meerdere sleeboten te hulp en stond de dijk binnen een mum van tijd vol met mensen die het spektakel van dichtbij wilden bekijken. Dat is weer eens een ander zegt. Dat kan je zien, het is daar druk met mensen die aan het kijken zijn. Dus
Ja, die ligt er een beetje lullig bij voor die schipper natuurlijk, hè. Ja. Maar het is wel een apart zicht. Zo, en ik kreeg ook een appje van de Omroep Zeeland. Ik denk, ik ga toch eens even kijken als ramptoerist, weet je wel. Na 2 uur in de klei werd het schip vlot getrokken. Ik ben ook benieuwd of dat er flink wat schade in is aan de bulp zelf van dat schip. Volgens Rijkswaterstaat valt die schade mee. Wel is er schade aan de oever die moet worden hersteld. Hoeveel dat gaat kosten is nog niet duidelijk. Voor de scheepvaart leverde de stranding weinig tot geen hinder op. Tegen een 37-jarige man uit Breskens is 9 jaar cel geëist. Hij zou zijn vriendin hebben verkracht en ook later verkrachten door 5 vrienden van hem. De vrouw was bij het begin van de relatie 17 jaar oud. In totaal zou de vrouw 7 keer zijn verkracht tussen 2021 en 2023. Tegen 3 van de 5 vrienden is 3 jaar cel geëist, waarvan 1 jaar voorwaardelijk. De 2 andere mannen worden niet vervolgd. De rechtbank doet op 21 augustus uitspraak in deze zaak. Een 53-jarige Vlissinger is vanmorgen aangehouden nadat hij met zijn auto door de glazen deur van instelling Emerges in Kloetingen was gereden. Over de oorzaak is nog niks bekend. Uit onderzoek bleek dat de man niet onder invloed was van drugs en of alcohol. Er raakte verder ook niemand gewond. Ondanks de schade kan het pand van de GGZ-instelling in gebruik blijven. Een krat vol bijzondere historische vondsten. Dat is het resultaat van het archeologisch onderzoek in de Oosterschelde vorige maand. Tijdens de zoektocht werd onder meer een verdronken kasteel, een scheepswrak, maar ook oude dakpannen gevonden. Zie je die kleine rechthoekige gaatjes? Daarmee werd het bevestigd aan het dak. Dus dit zijn eigenlijk de dakpannen die toen destijds werden gebruikt. Een bodempje van een pot. Veel dakpannen, bakstenen en scherven werden opgedoken. Maar de mooiste vondst was volgens Mirjam deze tegel. Je ziet hier een verdieping, die loopt deze kant op. En als je hier kijkt, zie je daar de tekening van de stempel die daarin zit. Het is wonderbaarlijk dat 2000 jaar oude vondsten nog steeds worden teruggevonden op de bodem daar. Alle vondsten worden onderzocht door specialisten en de resultaten worden daarna openbaar gedeeld. En dan een wereldreis maken zonder Koudekerke te verlaten. Dat doen kinderen met een beperking deze week tijdens de Wigwamvakantie op een vakantiepark. Fijne dag. Doei Juri. Doei. Iedere ochtend worden de kinderen bij hun bungalow opgehaald door hun persoonlijke begeleider. En samen gaan ze naar de activiteitenruimte waar ze de dag aftrappen met een toneelstukje. Waar gaan we nu naartoe? Het is een land wat heel groot is. Wij organiseren vakanties voor kinderen met een beperking, zodat iedereen op vakantie kan. Soms is het voor ouders met een kind met een beperking heel moeilijk om vakantie te regelen. Ze passen niet altijd bij de activiteitsprogramma's die al worden gegeven op vakanties. En zo bieden wij wat meer een programma aan wat er wel bij past. Zodat iedereen gezellig op vakantie kan en lekker kan ontspannen. Ook ouders kunnen het onderling goed met elkaar vinden. Ja, je trekt ook gewoon met elkaar op. Je ziet elkaar ook wel overdag als de kinderen dan naar het programma zijn. Dan drink je koffie met elkaar. Ja, je hebt heel veel herkenning met elkaar. Dus. Hey, Juri, wat vind je nou het leukste aan deze vakantie? Mooi. Het springkussen, hè, Juri? Ja. Ach, hij is er helemaal weg van. Ja. Waarom vind je dat zo leuk? Zo. Ja, lekker stoeien. Mooi. Ja. Stoeien op het springkussen vindt hij heel leuk. Ja. Ja, en gelukkig voor Juri duurt de vakantie nog een hele week. Dan gaan we naar voetbal, want dat is de grote passie van Junior van Beveren. Maar zijn grootste succes tot nu toe boekte de 20-jarige Zeeuws-Vlaming in een compleet andere sport. De middenvelder uit Nieuwnamen speelt bij Hoek en groeide thuis op tussen de wedstrijdduiven. Op het voetbalveld moet Junior zijn plek nog veroveren. Met zijn duiven bereikt hij al iets waar ervaren liefhebbers vaak een leven lang op moeten wachten. Dan gaan we ze even losgooien. Toen ik in Luik zat, zeg maar, bij Standaard, was het wel wat moeilijk. Omdat ik niet elke dag hier kon zijn voor mijn duiven. Maar nu dat ik bij HSV Hoek speel, kan ik er wel meer zijn dan normaal. Hoe merkten jullie vroeger nou dat hij ook wel echt toch wat had met die duiven? Ja, eigenlijk van het begin af eigenlijk al. Hè, dat hij achter ons de hokken inliep. En dat hij soms beter de ringnummers wist van oma Marcel, dat is de 611 die komt of die duif die komt. Dus het zat er al heel snel in, ja. Nu dat de duiven aan het trainen zijn, zorg ik dat alle broedbakken schoon zijn.
Wat maakt het voor jou zo leuk, Junior? Het begin is zeg maar, je stelt koppels samen waarvan je denkt van dit zou wel eens de nieuwe generatie kunnen worden van goede duiven, zeg maar. En ja, daar ben ik wel veel mee bezig om goede duiven te kweken. Kom maar, kop! Ik denk dat een duivenwedstrijd veel harder is dan een voetbalwedstrijd. En zeker voor duiven die 800-900 kilometer moeten vliegen. En zeker in die warmte, dat vraagt toch wel veel voor een duif. Speeltuin voor de duiven eigenlijk. Ze kennen lekker hierop, hier zo. Wat weten je ploeggenoten van Hoek eigenlijk van de duivensporten? Ja, die weten het wel. En die stellen mij ook heel veel vragen erover. Wat vragen ze dan? Ja, hoeveel moet je voor die duif geven en hoeveel krijg je ervoor? Heb je weer gecashed? En ik zei nee, wij verkopen geen duiven. Want het is gewoon ons hobby. Maar wat vorig jaar gebeurde was allesbehalve gewoon. Een van Juniors duiven was in vlucht vanuit het Franse Issoudun sneller dan bijna 23.000 concurrenten. En daarmee versloeg hij op zijn 19e ruim 2500 duivenmelkers. Die dag kwamen zijn twee sportwerelden samen. Toen speelde ik nog bij Luik, dus wij wedstrijd gespeeld. En ineens kreeg ik een melding op mijn telefoon. Ja, en toen zag ik dat het de 601 was, onze favoriete duivin. Daar krijgen we nog kippenvel van als we daaraan terugdenken. Dat is een belevenis. Ik wist natuurlijk niet dat het de eerste was van heel Nederland. Dat is maar voor weinig mensen weggelegd. En dan komen de doffers en de duivinnen bij elkaar. En dan mogen ze even met elkaar kroelen. Is hij nog fanatieker met voetbal, Junior, of toch met de duiven? Moet ik heel eerlijk zijn? Ja, ik denk toch met de duiven. Nee. Voetbal is echt mijn passie. En duiven is een beetje gewoon hobby. Het was een rustige dag. Ondanks de soms dreigende donkere wolken bleef het droog bij maximaal 25 graden. Morgen geen wolken, wel weer volop zon. Maximaal 29 graden wordt het morgen ook een stuk warmer. Zondag nog warmer. Temperaturen dan boven de 30 graden. En met dat weertype starten we ook de nieuwe week. Maar goed, eerst is het tijd voor weekend. Voor u in ieder geval een fijne avond en graag tot morgen.